Nog een kleine 4 weken heeft het Hoogheemraadschap. Dan moet het kustwerk Katwijk klaar zijn. Het Hovendorp komt hier regelmatig kijken. En niet iedereen gelooft dat de deadline van 1 april gehaald wordt. Maar dat terzijde, want we zijn hier om te praten over politiek. De plannen voor een nieuw theater bijvoorbeeld. Dat misschien wel hier zou komen. Op het Andreasplein achter het Witte Kerkje. Dat zo beeldbepalend is voor de Katwijkse boulevard. Maar als het aan de inwoners ligt, komt dat theater er dus niet. Geldverspilling. 15 miljoen geloof ik, hè? Ja, misschien nog wat meer. Want het is 15 miljoen, maar er komt altijd wel wat bij. Ja, dat theater, dat hoeft voor mij niet. Nee, daar is helemaal geen behoefte aan. Nee, geen goed idee. Nee, dat plein moet je zo houden zoals het is, vind ik. Als ze dat willen doen in de Baljuwstraat of zo. Zeg maar niet bij de Oude Kerk. En zo is de ondertunneling van de N206 hetzelfde verhaal. Veel te duur. Veel te duur. Als jij op die bron van Wassenaarlaan woont, nou, lekker met die herrie. Niks aan de hand. Helemaal niks aan de hand, want mijn zoon heeft daar gewoond en je hoorde in huis helemaal niks. Maar als jij van de zomer buiten zit op een terras of wat ook, weet ik veel, buiten je voortuintje, ja. Dan wil je toch wel een praatje kunnen maken in plaats van die herrie. Er doen maar liefst 11 partijen een gooi naar een plek in het gemeentehuis. En dus dreigt versnippering. Maar wat nieuw elan in de raad kan kennelijk ook geen kwaad. Want ik denk toch wel dat de gemeenteraad weer wat mensen moet hebben die een beetje wat, nou ja, wat adequater overal op reageren. Maar te veel verandering, dat hoeft nou ook weer niet. Dus misschien blijft alles na 19 maart gewoon weer bij het oude.